Nou meisje, ben je bij de Frankfurter Tor. En zoals bekend, die wie zijn gek als een door. Het is meer waarschuwd, dat vinden de Friesen hartstikke lekker. We kuieren hier even over het wierde trottoir. Dan kun je hem ook wat zien thuis. In Schaatwald. In 1953 opleveren. Doe je het de Stalin-allee. Letter doet Stalin van zijn voetstuk vallen wie ze er Karl Marx zijn leven maken. En je kan er even een stukje mee op. Voor mijn Hollandse bezoekers zal ik het even oorzetten. Dames en heren, welkom. Dit is dus voor gehoor gestoorde, zal ik maar zeggen, onder de contrabas. Lager kan het niet, zal ik dan maar zeggen. We lopen hier over de Stalin-allee, voormalige Stalin-allee. Maar allee, dat maakt het uit. Je ziet het, het is ontzettend breed opgezet. Dat zie je, je zag het wel, tieren breed. Het werd zelfs in de DDR die het stikken leger hier nog. Alhoewel het doe ik al een soort trachtvier stik van de stad weer. Ook mooi straatmeubilair, dat ziet u, mooie straatlantaarns, mooi vormgegeven. Een beetje weird voor de camera, maar ja goed, dan ging het zo mooi sfeer. Maar er zitten nog wel wat winkeltjes, maar ja, die nou een soort negotie hebben, ik vrees het mezelf zo. Al met al. Zo, heb ik nog een fietser. Mijn jacht. Nou. Ik ga even naar binnen in zo'n stukje. Dan zag je hem even hoe het doet die is weer. Nou, zo hier is een ingang. En maar ja, zo'n grutpad façade vanzelfs. Want je echt het zag op de zuid. Nogal onzag. Klinkt wel altijd lekker. En dan verderop pak ik de triet wel weer even. Bij het komende U-baan station. Beste mensen bij. Zo. Bij de volgende, anders wordt het toch echt te nat. Dit zijn nu weer de dingen. Nou, we komen hier al dichter bij de Alexanderplatz. Dan heb ik wat meer leefbouw. Dit is dan het Moskwa Concert. Moskou Concertcafé. Nou, dit is ook nog wel fraai. Maar mooie idyllische voorstellingen. Ja, die doren die sjuggen er ook nog heel veel uit als doet. De andere kant de bioscoop. Ja, neonletters in de DDR, dat wie een verhaal op pad. Daar kom ik nog wel eens even op waarom. Neon reclame, lichtreclame is het verhaal. Daar kom ik nog eens een keer op terug. Er zijn veel meer voorbeelden. Dit is absoluut nog uit de DDR-tijd. Prachtig. Fly. Nou, Adlon Hotel. Meisje. Die helpen ze nog in de wijn. Hier het cilinder op, hier hoeden. Het kon aan tafereel wezen. Hier een 20 van de vorige eeuw. Is net mooi. De alte Frits, Friedrich 2.
Er zit ook in de stijgers. Zo lijkt het wel. Kijk wat het man wel weer. Politie. Altijd wat. Nou je zag het, onder de linden. Het is maar druk joh. Net het eerste niet. Ja, racecircuit. Dit is dan echt Alexanderplatz Mai. Park in, dat is een hotel, dus het kan net zo duur te wezen. Dus. Dit is correct zoals als je in Moskou hebben, met de steden op een rood, met tijden erbij en zo. En dan kan je eens op Alexanderplatz station. Symfonie in de Grootstad. Dat is nog heel iets, er zit genoeg dynamiek en beweging in de stad. Dat is wel duidelijk. Dan hebben we daar het orenstuk van de Alexanderplatz. Ik zal net onder een tram komen, maar je weet het maar nooit. Ah, dat zou vaak zeg wel aardig wezen. Voor mijn poëzie. Kan je even het station in. Waarom ik net. Stek wat droever. Vooral deuner zelfs, currywurst, deuner, McDonald's, je wordt er gek van. Een mooi deunerplaatsje. Currywurst Express, daar gaan ze hier al je mee opzetten, dat is duidelijk. Wiener Fijnbekker. Ach, het hele hier kriest meisje. No. Goeiedag. En nog even de massieve Berliner Dom. Ja, spray. Begint onder de linden. Nou, hier bier en bier. Hier staat het Volkspalast had hier staan. Nou, dat is nou een vlakte vanzelfs. En daar heb je hem dus het Nikolai-viertel. En dan ook hier het Rozenraadhuis. Je kan de kei, die ken je er wel op. En het is nogal hier. Even nog in het eer springend detail. Een van zijn dochters had onder water wel zichten erbij. Dat is wel nieuw, dat een van zijn dochters heeft dus een sikkel bij haar. Dat is toch wel mooi voor onder water.